Hey, Nelleke Bontje hier van Floralist.nl met wat materialenkennis. We willen graag weten met welke bloemen we werken als we ermee werken. Dus vandaar dat ik een aantal video's opneem waarin ik de bloemen laat zien met hun naam erbij. Zodat je dat goed voor jezelf in je hoofd kan prenten. En dat is helemaal leuk. Nou, ik heb hier de roos. Dit is een bloem die voor de meeste mensen wel bekend is. De roos is heel kenmerkend aan de doorntjes die hij heeft. Nou, ik wil niet per se zeggen dat alle rozen doorntjes hebben, maar veel wel. En het blad van de roos ziet er over het algemeen ook zo uit, met wat karteltjes aan de randen. En drie blaadjes, zeg maar, aan één steel. Dus hier zie je dan drie blaadjes. 3, 4, 5. Dat verschilt ook wel, maar de opbouw is hetzelfde. Nou, een roos. Deze is heel bijzonder. Het heeft een soort van dubbel hart. Of, ja, en als je het zo bekijkt, is het ook net een hart. Dus dat is heel gaaf. Maar meestal is het wat mooier rond. En misschien dat ik in een andere video nog wel eens een andere soort roos laat zien. En rozen, daar is wel iets mee. Sowieso zijn er natuurlijk heel veel mensen die gek zijn op rozen en graag rozen in huis hebben. Maar er zijn ook mensen die hebben een soort van haat-liefde verhouding. Omdat ze moeite hebben om de rozen goed te houden op de vaas. Nou, rozen vallen en staan met de juiste verzorging. De vaas moet echt goed schoon zijn. Maak die even schoon met chloor. En wat de roze ook heel fijn vindt, is dat die goed schuin afgesneden wordt. Bij de rozensteel, de roos is een heesterachtige. En heestersbloemen willen gewoon vaak goed schuin afgesneden worden. En ik ga je in een volgende video ga ik je laten zien hoe dat goede schuin afsnijden, hoe je dat gaat doen. Maar rozen kunnen dus super lang staan. Het ene soortje of het andere soortje verschilt wel eens. Maar deze die heb ik bijvoorbeeld al zeker 1,5 week staan. En zo te voelen, hij is wel wat zachter, maar hij gaat zeker nog een paar dagen mee. Dus ik denk dat hij de 2 weken wel haalt. Dus dat is wel heel tof. Nou ja, nogmaals, niet in de volle zon en een beetje koel. Dat helpt natuurlijk ook allemaal wel om langer van je bloemen te genieten. Maar dan ga ik het ook in een andere video, heb ik het daar meer over hoe je de bloemen in het algemeen langer goed houdt. Dus, nou, dit was de roos. Geniet ervan. Heb ze lief en staar ook af en toe echt naar het midden. Want hoe langer je kijkt naar het binnenste van een roos en hoe de blaadjes zich vormen, hoe bijzonderder een roos wordt. En helemaal dit soort rozen die mooi open gaan. Geniet ervan!